Frans de Rond van Livar. Livar, vraag groter dan het aanbod, hebben we al gezegd. Het is best een heel duur stuk vlees. Wie koopt het nou anders dan de chef zoals een René Brine die het aan zijn gasten serveert? Nou, het is een duur stuk vlees, zegt u. Het is een stukje vlees wat zijn prijs heeft. Wat beredeneerd is vanuit de kostprijs. Je stopt daar ook meer elementen in die een iets hogere kostprijs rechtvaardigen. Ja. Dan zit je met een wat kleinschaligere distributie, wat ook duurder is als grote vrachtwagens die allemaal naar supermarkten rijden. En dat rechtvaardigt een wat hogere prijs. Nou, maar wie betaalt dat ervoor? Wie koopt dat? Dat zijn op de eerste plaats onze primaire focus ligt op restaurants. Ja. En daarnaast op steeds meer kritische consumenten die steeds meer erkenning willen geven aan een onderscheidend stukje vlees. Dus die willen dat daarvoor betalen? Ja, die willen dat. En Ria Joosten, zie je dat ook bij andere producten? Mensen willen dat betalen? Ja, ik zie het zeker terug. Ik heb het idee dat we in een flow zitten van steeds meer kritische consumenten die meer kiezen en die ook verschillend kiezen per week. Ja, een aantal keren in de week ook wel echt iets heel lekkers willen. En dat de mensen toch ook wel weer gaan proeven. Ja. En daar besteden we natuurlijk ook veel aandacht aan. Hè? Dat men gaat proeven. Ja, dat proeven. Maar merk je dat ook als bakker? Zijn mensen meer bezig met smaak van brood? Toch een basisproduct? Ja, ik proef zelf in mijn eigen klantenkring. Maar ook reacties van collega's in Limburg. Dat we ons gelukkig mogen prijzen dat we nu op dit moment in deze tijd mogen bakken. Want er is inderdaad een groeiende vraag naar weer het authentieke, de authentieke smaak van echt brood. En nieuwsgierigheid is er volgens mij ook, of niet? Mensen zeggen, als er iets nieuws is, dan willen mensen dat ook wel weer eens proeven als dat leuk wordt aangeprezen, of niet? Ja, nieuwsgierigheid, maar ook in combinatie met... Ik onderbreek jou heel even. Sorry, Mark, Maya, wat is dit? Wat heeft René gekocht? Dit is een vegetarisch gerechtje. Dus groene asperge met een crème van pastinaak. Daarbij wat truffeltjes en een gepocheerd kwartel-eitje. Oh, dus ik kan me niet voorstellen dat mij dit thuis lukt, maar ik ga het wel proberen. Anders bel ik hem. Oefening waard kunst. Dankjewel, Maya. Ja. Ja, sorry, dus mensen nieuwsgierig willen dat best proberen. Ja, en in combinatie met een grotere behoefte aan transparantie. Dus ze willen precies weten waar komt het nu eigenlijk vandaan. Zeg Ria, jullie zijn volgens mij samen met de Slow Food Beweging en met gedeputeerde Hessels naar Italië geweest. Als zij dus even bij een ander kijken hoe het gaat met streekgerechten en hoe je die op de kaart kan zetten. Wat is daar nou uitgekomen? Nou, ten eerste was het natuurlijk een fantastische reis om te zien hoe daar de reguliere, fantastische producten gemaakt worden, maar ook vermarkt worden. Daar vindt ieder Italiaan het normaal om het te kopen, om het te eten. Als je dat zag op de Salone del Gusta, dan liepen alle gewone burgers te proeven, te kijken, te kopen. Ja, fantastisch om te zien. Ja. En tijdens die... Inspirerend. Zeer inspirerend, ja. Maar wat doen we er hiermee in Limburg? Nou, tijdens die reis hebben we in ieder geval met elkaar gezegd, we kunnen zoveel mooie producten maken als we willen. Hè? Producenten maken fantastische producten. Maar als ze niet verkrijgbaar zijn, dan heb je een probleem. Ja. Dus de tijd is rijp om te gaan zorgen dat die logistiek echt gaat georganiseerd worden. Ja. Dus de distributie, dat is het dan? Ja. Als de distributie, dat is een groot punt. Een van de items is distributie. Ja. Maar ook het kunnen uitdragen op, net als op zo'n streekmarkt, dat daar mensen kunnen proeven. En dan vragen mensen, waar kan ik het morgen krijgen? Ja. Nou, er zijn een aantal slagers waar het te krijgen is. Maar er zijn ook een hele hoop witte vlekken, noemen wij dat, waar geen slager in de buurt zit. Ja. En daar zul je iets voor op moeten zetten dat ook die klanten te bereiken zijn. Ja. Maar gaan jullie dat dan nu ook doen, naar aanleiding van zo'n bezoek en het feit dat jullie met elkaar... Hoe ga je dat doen? Nou, we hebben daar ter plekke het verdrag van Canale beschreven. Canale was de plaats waar we op dat moment waren. En waar het klinkt heel mooi, het verdrag van Canale. En wat staat daarin? Daar staat in dat wij ons in zullen zetten om dat stuk, vooral die logistiek en presentatie, voor elkaar te krijgen. Mm-hmm. En een aantal van die leden die meegeweest zijn daar nu mee bezig, maar er worden natuurlijk veel meer mensen bij betrokken. En de doelstelling is om een werkelijke, werkbare, maar ook economisch verantwoorde manier te zoeken om die distributie op gang te krijgen. Oké. Maar het gaat over distributie, maar het gaat denk ik ook over kennis. Het gaat over een verdere samenwerking. Dat soort dingen komen ook aan bod? Of is distributie het enige wat nog jullie scheidt van een grote marktverovering? Ook een hogere hotelschool was daarbij.
culinaire opleiding. Ja. Er zijn, en dat gebeurt ook bij Ria in haar educatiecentrum, opleiding van jonge mensen, basisscholen, die weer komen, die je weer kennis laat maken met onze producten. Mm-hmm. Met de producten uit de regio. De producten die in je achtertuin groeien en opgroeien. Ja. Nou, en natuurlijk heel erg belangrijk, daar was natuurlijk ook recreatietoerisme heel goed vertegenwoordigd. En ook daar zitten alle kansen. Het gezonde leven, daar zitten alle kansen. Maar ik denk dat wij als groep realistisch moeten zijn en een stuk van die taartpunt moeten nemen om verantwoordelijkheid voor te dragen. In zijn algemeenheid dragen we wel verantwoordelijkheid. Maar iedereen denk ik dat zijn eigen taartpunt het beste kan vertegenwoordigen. Maar goed, jullie proberen met dat verdrag wel mensen te werven. Zoals Mark, wist jij van dit verdrag van kanalen? Ik hoor het voor het eerst van je. Ik hoorde het net in de wandelgangen, voor het eerst. Dus je zou daar wel bij willen, of niet, als je dit zo hoort? Ik vind dit sowieso twee mensen die erg motiverend zijn voor datgene wat wij doen. Ja, want dat is het natuurlijk ook. Hè? Het is een beetje zwaankleef aan. Hè? Maar ja, uiteindelijk, ik geloof wel, want er zijn natuurlijk verschillen. Want bijvoorbeeld zo'n liever, zo'n mooi stuk vlees. Moet dat nou straks ook bij Jan Linders liggen? Of zegt u van nee, het hoeft voor mij niet naar Jan Linders? Nee, ik denk dat als Jan Linders, zoals dat op dit moment als supermarkt is, daar hoort liever niet in. Ja, en als het een mooi apart standje wordt, een shop-in-shop werd vorige koplopers geopperd met al die mooie streekproducten, moeten juist bij de supermarkt. Nou, dan moet je daar een speciaalzaak creëren. Ja, de speciaalzaak. Misschien naast in de... of in. Ja. Daar wil ik best wel eens met hem over praten. Ja, dat wil hij wel. Maar niet in het schap, niet in het pure schap, in de anonimiteit. Je gaat voor een supermarkt, ga je voor andere dingen. Ja. Heel legitieme, op een heel legitieme manier, voor andere dingen. Ja. Maar wil je dit soort speciale producten hebben, dan moet je daar ook een speciale omgeving voor creëren. Dan moet je ook de mensen die je daar bedienen, moet je daarop kunnen aanspreken. Ja, je moet achter die mensen die je bedienen, moet je de producent kunnen aanspreken. Ja. En daar is de supermarkt, zoals die op dit moment functioneert, niet het platform voor. Ja, nou ja, er zijn natuurlijk ook andere producenten die het wel willen. Die zeggen, dat is juist wel voor mij de doorbraak. Ik moet juist bij die retailer komen. En een Linders heeft bijvoorbeeld, vertelde hij vorige week, bloemkool maar van één leverancier. En als die op is, is die op. Ja. Maar dat zijn grote ontwikkelingen, juist bij die retail. Dus de consument die wil niet meer altijd naar die boerderijwinkels. Ja. Met alle respect voor die mooie boerderijwinkels. Maar de consument moet je het wel een beetje gemakkelijk maken. Ja. Toch? Ja en nee. Of zeg je nee, ze rijden maar een ommetje voor me. Nee, maar er zijn ook consumenten die dat wel doen. Ja, die zijn er sowieso. Maar die blijven ook wel. Maar dat is niet de grote massa. Doen. En ik kom mensen uit Midden-Limburg en Noord-Limburg tegen die bijvoorbeeld naar de IJsselhalte gaan. Ja. Dat is een heel speciaal zaak. Zuid-Limburg, speciaalzaak. Dat is een heel speciaal zaak, daar reizen ze speciaal voor. Ja. Maar is dat genoeg? Wil je moet meer ik juist consumenten... niet eens uit die toch wat elitaire hoek? Want dat klinkt een beetje elitair. Nou, het is dat, niet... dat je de auto kan pakken en 100 kilometer om kan rijden voor een speciaalzaak. Dat doet niet de gewone man. Nee. Dat is ook niet duurzaam, inderdaad. Rie, nee. Dat is niet duurzaam. Dus je zult meer verkooppunten moeten ontwikkelen, moeten ontdekken. Daar zou bijvoorbeeld ook internet zou daar een heel mooi podium voor kunnen zijn. Ja. Dat je via internet kunt bestellen, dat het thuis wordt gebracht. Dat zijn ook ontwikkelingen die gaan. En dan, ik kom wel eens in bijvoorbeeld in Italië hebben we dat gezien. Dat was een heel mooi concept, waar allemaal die speciale dingen in één winkel verenigd zijn. Ja. En van daaruit kun je ook de consument brengen. Maar dit zijn de dingen waar jullie over praten vanuit dat verdrag van kanalen, om dit allemaal op te lossen en de Limburger nog meer met dat streekproduct in aanmerking te laten komen. Aanraking, ja. Ik zeg nog even over die Livaarboeren. Wat is nou het appel? U zoekt boeren, stallen, die op de Livaarwijze varkens hoeden. Ja. Gaat dat lukken in deze tijd? Want de jonge boer van nu, die kent eigenlijk die scharrelboerderij helemaal niet meer van die varkens op dat stro. Nee, maar daar ligt wel de uitdaging. Ja. Daar ligt wel de uitdaging. Veel mensen beschouwen dat nog als heel ouderwets. Ja. Maar heel veel consumenten beschouwen dat als heel modern. Ja. En het is net onze kunst, denk ik, om dat te verbinden. We hebben geserveerd een rolletje van paling, maaspaling, uit Blitterswijk met Hollandse granaatjes. En daarbij een klein beignet van paling met een wasabi-moes. We zitten goed hier, hè? We zitten hier super. Ja, super. Brie en Meis, ik ga het straks allemaal echt opeten en proeven. Ik ruik het nu al helemaal. Ik onderbrak u. Zit er groei in Liva? Nou, de laatste jaren groeien wij zo'n 20-25% per jaar. En dat percentage blijft vrij constant, maar de hoeveelheid die aan dat percentage verbonden zit, wordt steeds meer. Mm-hmm. En zeker met zo'n floriade in het vooruitzicht, en wij verwachten ook de eerste 1 à 2 jaar na die floriade,
hebben wij in ieder geval binnen onze organisatie ingezet dat die groei er blijft. En daar hebben wij gewoon varkens en stallen voor nodig. Ja, dat is dan nogal urgent. Dat is urgent, ja. Kun je me daarbij helpen? Ja, dat weet ik niet. We doen een oproep, hè? Ja, we doen hier een oproep. En we zoeken echt mensen die het verleden loslaten. En die zeggen dat ouderwetse van vroeger, dat is het moderne in de ogen van de consument van morgen. Heb jij een mooie term voor, volgens mij, Ria? Het authentieke? Het authentieke modern presenteren. Ik geloof daar helemaal in. Ik zie dat overal terug. Ja. Allemaal de gerechten terug, de authentieke gerechten, modern gepresenteerd. Ja. En er is zeer veel waardering voor. Ja. Uit het hele land. Ja, uit het hele land. Het is de tijd waarin we leven nu, hè? Zeg, en in Horst is straks die warme bakker, dat centrum van de gemeenschap, waar je de oven ziet branden. Ja. Is dat wat er gaat gebeuren? Ja, bij Dirks? Dat sluit ook aan bij de andere twee gasten. Ja. Dat is natuurlijk een hele mooie wens van ons en ook een echte droom. Ja. Straks weer gewoon een open bakkerij waar de mensen kunnen zien wat er gebeurt. Waar vers niet gewoon simpelweg een aantal letters zijn, maar een woord wat ook echt de hele dag waargemaakt wordt. En het liefst nog van brood, of met brood van meel afkomstig van het Limburgse land. Ja. Moet kunnen. Er zijn al voorbeelden, het kan nog allemaal steeds meer. Ja. Ontzettend dank voor jullie komst. Hele mooie feestdagen kan ik vanaf nu toch zo langzamerhand al gaan wensen. Dit kunnen we thuis allemaal namaken. Ik ben benieuwd of het ons gaat lukken. Ik ga het proberen. Ik ga René eens even bedanken in de keuken. Eet lekker. Ja. Nou, lekker. Ik ga eens eventjes kijken hoe René het maakt. En hem bedanken voor zijn gastvrijheid hier. René, het wordt zeer gewaardeerd wat jij allemaal gemaakt hebt. Dat is mooi. Ik heb het je één keer gevraagd. Ik vraag het je niet nog een keer of ik nog een week mag blijven. Dat mag niet. En trouwens, we gaan namelijk volgende week. Ja, maar jij gaat misschien met mij mee. Oké. We gaan naar de Hanos. Dat is nog veel gezelliger. Nog meer mooie producten. Oh, maar daar zal veel staan nu, hè? Eetparadijs, toch? Ja, we gaan daar ook op zoek een beetje naar de eigen producten, de streekproducten. Ja, jij mij misschien een beetje bij helpen? Die vinden we dan zeker. Ja. Dus ik heb een extra gerechtje. Wat is dat? Een beetje zalm. En dat is kampetje van de Maasvlakte. Dus het blijft nog een beetje in de streek. Dat vond je vorige keer zo lekker, dus hebben we extra verwend. Heb je er niet genoeg gehad, hè? Alsof we nog niet genoeg... Ik ga het allemaal nu proberen. Ik snoep gewoon mee. Ja, dankjewel. Dit was Koplopers voor deze week. Voor de laatste keer, tenminste dit jaar, bij Brina en de Maas. Bij René Brine hier in Wel. Fijn dat u er was en heel graag tot volgende week bij de Hanos. Dag. Kan het inderdaad. Dit ga ik meteen proberen, zeg. Dat dacht jij, hè? Als jij met deze schappers aankomt, dan...